Ja, het is altijd goed om vrienden van Aruba in Nederland te ontmoeten en te ontvangen. De heer Eeman heeft ook een lange vriendschap met vorige partijleiders van D66. Dus ik was erg benieuwd om te horen welke plannen de AVP heeft. Ik vind het interessant om te zien dat ook op Aruba de discussie breder speelt. Dat we niet alleen maar naar de centen moeten kijken, maar ook naar brede welvaart en hoe een sociaal-cultureel planbureau daarbij kan helpen. We staan denk ik zowel hier in Europees Nederland, maar ook op Aruba voor dezelfde uitdagingen. Hoe kun je de komende jaren een economie verduurzamen en vergroenen? Maar hoe heb je ook oog naast geld verdienen voor hoe gaat het met de mensen? Is er bestaanszekerheid? Hoe kun je armoede goed bestrijden? Hoe kun je ervoor zorgen dat mensen hun talent ook goed kunnen ontwikkelen? En dan helpt het als de politiek ook onafhankelijk advies daarop krijgt. Daar maken we hier in Nederland veel gebruik van en ik kan me voorstellen dat het ook op Aruba heel nuttig kan zijn. É sempre um prazer para topa dirigente di partido e fração D66 para sobre partido e fração demonstrar de tem sentimento hobby profundo para nós Isanam, pero especialmente para Aruba também. Com D66 nós compartilhamos hobby anha e visão de Aruba verde. Algo que o senhor Ropietto tem sua caridade como ministro de duurzaamheid tem como prioridade grande e me sente também que lo deseja que Aruba continuar o recurso de realizar o sonho que nós iniciamos em 2009 até 2017. Toch met ik ook bisa que no momento que eu tenho conversação com o ministro que está assina animar que é hecho que nós por logra nível alto e uma penetração alto de energia alternativa que Aruba lamentavelmente desde 2017 não continua a recurso aqui. Por imaginar mesmo uma conversação com o ministro de duurzaamheid se Aruba toda está na percentagem alto que nós estamos trabalhando no momento que nós estamos em governação, pero se nós quita que sonho está perdurar e relacionam para realizar o sonho tem sobre D66 com o mesmo fervor quer sostener Aruba se amanhã tema aqui vira central maneira que me está também durante nossa governação, o qual me aprecia hopi também de visita o senhor Ropietto tem hopi atenção para dois temas que nos apresentar aqui na